zijn bezig met het afbijt, lijmafbijt. Op onze trap zitten ook nog resten van de liem die onder de vlierbedekking zitten. Al moet ik dadelijk echt nog even trouwens naar Drachten. Want ja, moet ik even spelen op het Groenkamp Festival vanzelfs. Je moest altijd voor dat het gedaan worden was. Ja, is dat? Zijn ze? Ik druk niet snor. Nou, er is nog Formule 1. Ja, ik moet kwalificatie. Ik zei, ik moet nog voor, ik moet wedstrijden maken. Oh, ik ga nog eindelijk weekend. Ik heb zo druk gewoon. Je nog echt met klussen. Geweldig. Ja, of daar kan ik ook. Wat gaan we daar even op? Hey, goeiedag, hoor je niet zo lolly fretters bij hem de kleef hoor. Ja? Ja, uit Amerika, jongen. En ik ga heel spietig nice, want het is niet mijn laatste optreden. Wat? Nee toch? Maar de drummer, wat is de drummer? Oh ja, dat is wel zo. Ja, de drummer die Een leuk drummerke, hè? Ja, kijk, ik moet gewoon zitten en drummen en je bek houden. Ja, daar doe ik het voor. Ja, sorry. Nee. Waarom was het dan ook, jongen? Wat is dit nou? Zo'n leuke hit, lekker. Ja, zoals hier. En is het heet van Groen. En het heet van Geweldig. We binnen dus op zoek naar je drummer. Dus Kesto een drummer die van hetzelfde muziekgenre houdt. Queens of the Stone Age, Foo Fighters, Blink, Green Day. Ben je tussen gediek en bolzwart. Bad moet drummen. Dan moet het altijd lukken. Dat ken ik wel, was het ook zo is natuurlijk. Bad moet een drummer. Pas ik gewoon drummer en dan pas wat genre wel aan die drummer. Dat ken ik ja, maar ja, wat krijgen we dan? Ja, weet ik net. Zelfs spelen we niet een Nederlandstalige hit. Ja, dat is ik ook. Een esoterische vorm van freestyle jazz. Misschien is het wel wat. Geweldig. Backstage, daar rennen we nog even trode. Hier dan wordt een haltje, donkje en dan komen we naar achter het podium. Dat is eigenlijk echt backstage. We gaan horen bij Varus, Sackback in die. Dus ja, hij heeft Varus spelen en dan ben je nodig zo. Super, wat hè? Ik vond het mooi. Ja, net ook. Zeker. Nou ja, dit man is even hier. Dan kunnen we knallen, no? Dan komt mijn oor uit deze, dan mag ik even roepen van mij zelfs. Geweldig.